Hi everybody. As you know, I'm used to fly fixed wing, but today we're taking that kind of thing. Dat is hovering taxi dat je nu doet. Ja. Oscar, November Romeo Golf at holding point 06 and is ready for lining up and departure. November Romeo Golf, the freeway 0805. Ja, lekker ding. Ook kun je een beetje ramper geklipt nemen. Ja. Omdat die bed komt nog wel een beetje hoog. Oh, lekker. En night via varen, ook kun je de opleiding en stok moet je eigenlijk zo rap mogelijk. Ja. Zelfs op de runway. Dat nog niet minder in. Nu 77, maar ja, die full power, dat moet je wat te zoeken neer. De klinieken? Behind the tower. Okay, behind, in front of the tower. In front of the tower. Okay, behind the criminal orders. Dan nu al een keer boven in de boot hier. Ja, kijk, nu doen we, ja, ik weet niet, kan er nog hoopjes tegen. En is dan dat stripje aan de onder, is dat de gewone... Dat is eigenlijk als de VNI is onder staat. Ja, VNI onder staat, ja. Ja, wat is dat? Kijk, hier zie je dat die drie rechten voor hier op 12 uur, die drie kraan, twee gele en een zwarte, de linkste is de zwarte. Die een boot, een tweede boot, wat daar nog naast die er staat, daar zijn we er nu aan het bouwen. Ja. Met klimaatwest. Je ziet daar een stuk erachter de bal staan, op de voorkant. Dat is heel beton, dat staat groot nog niet. Ah ja, oké. Maar dat gaat een stuk zijn? Het gaat nog groot, nee, ik ga verdubbelen nog. Het is smaller, hoe langer of het bouwen naast is. Ja. Maar en dan koorden, is dat dan je slipbol zoals? Eigenlijk is dat hetzelfde, lijkt dat heen. Ja, je slipbol, ja, oké. Dan kijk je meer naar bollen. Ja. Push the ball. Push the ball, ja. Dat is daar direct wel. Ja. So for all the viewers, today we are flying together with Tuur, helicopter pilot.
the Robinson R44 on a VFR flight from Kortrijk to somewhere near the Dutch border. So it's a very nice experience as a fixed wing pilot to have somebody that's flying a helicopter to share the experience. So it's very nice. Thank you for the opportunity. No problem. So as you can see on the video, most of the instruments in the helicopter are the same as in the fixed wing. We have the vertical speed indicator, altitude indicator, attitude indicator. There you have the speed indication, and on the RPM and the manifold pressure. The RPM from the engine and the main rotor. Okay, the E is from engine and the R is from rotor. So as you can see, it's a bit different than in the normal fixed wing. And down below we have the normal gauges of the oil temperature, oil pressure, amps, fuel, cylinder head temperature. So pretty much the same transponder and radio, but the big difference is the steering column and the collective. Yes. So Tuur, what is the difference between the steering column and the collective? What are you doing with the collective? Here we can settle the power, and also we make altitude. Altitude, Yes. but we can make the gain altitude or less altitude with the cyclic. Yeah. And the same, but the collective here is in combination with the power. Okay. So the throttle is at the collective. Yes, but we don't have to use the throttle just to start up. Okay. And there is a governor who keeps the RPMs on the same level. Thank you very much. So Tuur, you started flying in 3 years and a half ago. 3 years and a half ago. Nice. And you have already how much hours? Almost 180. That's a good average. Yes, 60 hours a year. A lot of VFR pilots can dream about 60 hours a year. So But I like flying. that's the importance of flying. De hier. Oh, Dit staat er niet op hier. Bijna officieel op hier. oh, toch wel. Zomerham. Oh. Die dan een nooit zien. Toch hier, zie je dat net? Ja, en ik kan daar in de Dardenne kan ik landen. Ja, dat is juist, ja. Hier een beetje zo. Ziet, dus kan ik eigenlijk zat met de collective, zie je? Ja. Dan kan ik eigenlijk gewoon zat ook door mijn attitude. Een beetje nog, maar de snelheid van dan natuurlijk wel de een snelheid van ja. ja, dat is eigenlijk zo'n beetje de mix van de twee. Ja. Ziet, dan kan ik Dus je constant omhoog gaan, dan ga ik de snelheid eruit halen. Ja. Dan kan ik collective weer eruit, dan kan ik ook omhoog gaan. Maar en eigenlijk, als je bijvoorbeeld daal en stijg met dezelfde attitude, ja, dan moet je een combinatie Ja, van de twee doen. ja. Dus dan is dat eigenlijk zo gezien. Ja. Ja, je moet dan eigenlijk een beetje... Als je bijvoorbeeld in een collective down, moet je daar rechtervoet op bij. Ja. Kijk, dat is daar. Ja, dan zie je de snelheid inderdaad wel. Waar is het? Daar. Daar aan dat water. Ja. En wacht een keer eens daar. Wacht die. Ja. Maar ik moet sowieso een keer overdraaien aan de wind van achter ons. Dat is de vrijheid van een Ziet, helikopter. water zijn de grote wegen daar, als je ze weet naar beneden. Aan dat water daar. Ja, ik dat was vind ik de dat- eerste oneinde. Ja. Daar van mijn Ja. Nog eerst. Maar juist de maand als hier die onze vriend hier. Ja. Ja, dat je gefricasseerd. Ja.
hier moet de toertaal regelen. Nee, je aan het vliegen zitten zeker of niet? Ja, af en toe mogen we er de toertallen bij zetten, ja. Is die er niet gezet tegen een power setting? Ja. En toen is dat eigenlijk een governor, ja. governor die dat toen eigenlijk continu, ja. hoeveel is het, 2300 doen, zeker of is dat continu. Dus eigenlijk moet hij altijd op 100% zijn. Ja. En die groene zone is voor op de rotaties te doen. Zo, ja. Dan moet je eigenlijk in wind, dat je normaal van boven naar beneden door het vliegen, moet je omgekeerd in je rotor steken. Dus je moet je snelheid, je energie omgekeerd in de rotor steken. Je moet eigenlijk totaal in de groene zone en zo kun je perfect, kun je nog draaien, met de motor af kun je nog draaien. Kun je nog draaien en allemaal. Kun je nog alles doen dat je wil. Is dat lampje brand of is dat alleen maar... Ja, ik kijk nu met een clutch, die had tot koppel. Had ze biedt worden, toen had een beetje begint stegen. Ja. En die clutch is eigenlijk voor een autorotatie, moest er iets zijn met de motor, had die ontkoppeld zodanig, had die vastgeloopt, dat je de rotor moest draaien, ja. Kijk, hoor je? Doe je hem af. Ja. Zo in de mix zitten. Dat is toch schoon. Kijk hier, ik kan hier, dat zal ook, ik kan niet doen. Ja, goed gedaan. So as you can see, we landed in a field near a nice restaurant. We had some lunch today. That's the beauty of flying a helicopter. You can put it down where you want. Our pilot did a fantastic job. So now it's time to go back to the home base. See you there. Nee, straks. Pad mogen dat voorzien. Hoeveel komt je binnen? We hebben 3% ongeveer? Ja, 3% light path. Dat is een beetje meer. Balans is erop. Ik zou zeggen ook juist de doorkomt naar de bar. Met de Bose daar. En wanneer zie je geland eigenlijk? Als je zo binnenkomt. Als je in de backtrack vraagt, wat is voor je geland? Hoe hoog is het? Gewoon een meter of 2-3. Oké. Eigenlijk de hooi. Ja. Oscar Romeo Wolf, request backtrack to STB. Oké. Gebeurt. Goedemiddag, November 96 Hotel Bravo. November 96 op de Bravo. Hotel Bravo is de Northside request taxi to the field station. Ja, oké, ik heb gezien. Ik loop erop.
Schoon, hè. we mogen op Bravo 3 configureren. Safely back in Kortrijk, our home base, with the Robinson 44 from stb-copter. Very nice experience. I want to thank Tuur again for the opportunity. It was a very nice flight, nice sunset on the horizon, and yeah, hope you enjoyed it. If you like it, hit the thumbs up button, subscribe, hit the notification bell, and remember, be small, think big, and see you at the next time. Bye bye.